Yo kijkers van Brabo Games en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe video hier op dit kanaal jongens. En 1.12 is uit. Nou ja, 1.12, de snapshot van 1.12. Maar nog steeds, er zijn een hele hoop nieuwe blokken bijgekomen zoals je hier al kan zien. Dus vandaag ga ik je een beetje laten zien wat je ermee kan, hoe je ze kunt gebruiken en hoe je ze moet maken. Laten we met stel even gaan beginnen, want zoals je hier kan zien, wol is veranderd. Ze hebben de textures beter gemaakt. De kleuren zijn nu feller. Zoals je hier ook ziet. Ze zijn net al even wat feller gemaakt. En de textures zijn een beetje aangepast. Dus dat voor de wol. Geen nieuw blok qua wol. Maar ze hebben het wel aangepast. Maar zoals je hier ziet. De concrete powder. Dit is een nieuw blok. Wat je kan krijgen. Zoals je hier ziet. Als volgt met dit recipe. Oftewel 4 zand. 4 gravel en dan de kleur in het midden die jij wil. Dus als je hier ziet, heb jij dus 4 zand. Hier 4 gravel eromheen. En dan de kleur in het midden. En zie je dat je 8 concrete powder krijgt. Maar dan van de kleur die je erin hebt gestopt. Hoeft niet per se zo hier kijken. Je kan het ook anders plaatsen. Maar ja, zo krijg je dus concrete powder. En met die concrete powder kun jij dus normale concrete maken. Dit is verhard. En dan maak je best wel simpel. Ik heb hier een machine ervoor gemaakt om het een beetje te laten zien hoe het werkt. Dit is een geautomatiseerde variant ervan dat je helemaal niks meer hoeft te doen. Dat automatisch omhoog komt. Maar ik zal je eerst even laten zien hoe het werkt. Want hier heb je dus concrete powder zoals je hier ziet. Zodra je die level overhaalt en het komt in aanraking met het water. Zie je hier dat die om wordt gezet in gewoon normaal concrete. Dus als je dat hier doet, met dit is een geautomatiseerd systeem, hoef je dus in principe niks te doen. Oh, en het gaat regenen, dus ik het even uit. Zo, als je dus goed mikken, hier staat, zie je dus dat het daarbij komt, dat automatisch daar weg wordt gehaald, dat die zo automatisch in principe concrete gaat maken. En het is hartstikke simpel om te doen, het zijn hele simpele redstone dingen in principe, waarbij je eigenlijk maar een paar observerblocks gebruikt. Volgens mij die observerblocks, ik weet het niet zeker. Maar zoals je hier ziet, als je op een gegeven moment genoeg blokken hierbij komen, dan ziet deze, wacht, is dit een observer? Ja, het is een observerblok. Dit. Zodra er genoeg bij komen, dan ziet hij hem, heeft dus eerder is een blok, gaat hij naar voren, waardoor deze heeft van eerder is een blok, dus gaat hij omhoog. Betekent dus dat je zo een aantal blokken hoog hebt. Het is niet echt allerbeste design, maar zo zou je nog in principe hier nog eentje weg kunnen zetten dat die zo ook nog eens een keer gaat duwen. Dus ze hier echt een gigantisch blok krijgt. Maar ja, dit zijn hier kun je heel veel verschillende variaties op maken om het automatisch te maken. Maar dat is voor de concrete blokken. Hier heb je de terracotta blocks. Dit zijn ja soort van mozaïek blokken, zoiets zou je het kunnen noemen. Hier zijn heel verschillende varianten van, zoals je hier ziet. Magneta, ik zeg altijd magneta, ik weet niet waarom. Het is magenta of zoiets, ik weet ook niet helemaal. Maar als je hier ziet, dit zijn ze allemaal. Je hebt ze echt in alle kleuren. En nou vond ik deze best wel leuk in principe, aangezien je hier een beetje qua netherachtige stijl met deze blokken. Kun je een beetje zoiets maken, zodat je dit als netherportlet. Ik heb het vrij snel gemaakt, het is niet altijd mooi en zie je hier ook nog een blok. Maar ja, in principe dat is dat dus. Dat komt dan daar zo een beetje zitten en zo kun je best wel mooi bouwwerken mee maken. Dus je kunt met alle kleuren doen, dus dan kun je bijvoorbeeld bruin gebruiken voor een paden. Groen kun je ook weer een beetje gebruiken voor een paden of om een landschap mee te maken. Blauw kun je weer gebruiken voor zowel deze donkerblauw als de light blue. Kun je alle twee gebruiken voor als je met water iets gaat doen bijvoorbeeld. Kun je deze onderop zetten. Trouwens, hier zit een creeper op. Vind ik ook een schrapje, hebben ze een creeper opgezet. En dit is weer een ander soort. Deze kun je heel goed gebruiken voor in aquarium bijvoorbeeld. Deze zijn ook best wel vette grijze voor als je space base wil maken. Een beetje in de end. Een beetje zo maken. Lijkt me deze blokken best wel vet. Ik denk dat je daar best wel leuke dingen mee kan doen. Aangezien een beetje ze hebben een beetje een space-achtige stijl. Dus je ziet met die kleuren, dat is best wel leuk. Kun je best wel leuke dingen mee doen. En voor de rest, dit zijn eigenlijk een beetje alle blokken. En dan vraag je misschien af hoe krijg je verschillende patroontjes. Dan pak je het blok. Het is gewoon puur door hoe je hem plaatst. Even de ene plaats je zo. Plaats je de andere. Moet je wel even goed staan.
Dus een beetje uitvogelen zo. Deze dus. Zo, dan kun je zo'n rondje lopen. Of je zet ze weer andersom, dan zo. Draai continu een kwartslag en dan plaats je er weer een. Krijg je een ander patroon. En zo kun je in principe alles. Terracotta blocks. Hoe maak je die? Ik wil even snel. Je hebt kool. En hardened clay, jongens. Niet. Zoals de meesten waarschijnlijk wel zullen denken. Ik dacht ik aan het begin ook. De concrete blocks. Maar je hebt hardened clay nodig. Stop je met kool in de oven. Dan zie je dat die om gaat smelten. Dat duurt al even. Ja. Bijna klaar. Dan zie je dat die light blue clay terracotta uitkomt. En dit kun je dus gewoon doen met alle andere soorten hardened clay. Dus ik weet niet of dat met de normale klei dat je dan de witte variant krijgt, maar volgens mij is het gewoon alle hardened clay. Dus, ja, trouwens, dat is de normale hardened clay. Dus, ja, dat is gewoon de white hardened clay. Dan krijg je de witte. Dus, maar jongens, dit was het weer. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Laat al even een like achter als je de video leuk vindt. Laat in de reacties achter als je nog iets van een tutorial wil hebben of iets op dit kanaal wat je graag zou willen zien. En dan zie ik jullie later.